je door het ruutje kijkt, ziet het er toch wel interessant uit. Maar... Er is gewoon immers. Ja, dat is gewoon iemand. Ja, klopt. En dat bist ik? Ja, dat ben ik. Ja. Bist ik de man van de spannende apparaten? Ja, en van de moer die ik gebouwd ben. Oké. Zal ik tegen eerst gewoon een hand geven? Ja, is goed. Hoi, Hoi, Bas van der Zwaan. Hallo, kom erin. Ja nou, ik was vooral benieuwd naar de... Wat zien het eigenlijk? Drukpers? Het zijn drukpersen. Ja, het zijn allemaal ambachtelijke, of ambachtelijk, het zijn eigenlijk gewoon hele ooie drukpersen. En als ze dan nou mij drukt, dan noemen ze het ambachtelijk. Maar, dus dan ben ik een ambachtelijk drukker. Ja, Oké. Ja. Is ook een enorm ambachtelijke baard die ze is. Ja, dat huurt erbij, ja, zeggen ze. Ja? Ja? Ja. Oh, die heeft ze altijd gehad? Nou, ik kan wel zeggen dat het zo is, maar nee. Nee, oké. Huur ik er nog iemand? Ja, dat is Gijs Tafelman, maar dat werkt hij niet. Oh nee? Maar dat is goed op de radio. Oh, oké. Oh, dat was het. Hé, maar die is nog een vrij jonge kerel. Dank je. Toch? Ja, ja. Maar waarom heeft ze van old school die beroep gemaakt? Eigenlijk is dat ja, puur en alleen toeval. Ik heb ooit het geboortekaartje van mijn zoon, de nou Veres, de zoon Schulmot, heb ik een keertje getekend en eigenlijk gedacht dat moet een beetje rauw zien en dat moet imperfect zien. En, ja, ik heb wel hoe het zoiets gezien, maar ik had geen idee dat het zo gemaakt werd. Dus dat heb ik besteld gewoon bij iemand en toen kreeg ik die doos met keertjes toe. Toen dacht ik, ja, dat vind ik wel zo vet. Eigenlijk wil ik dat zelf kunnen. Ik ben eigenlijk gewoon hulpverlener. Ik heb 12 jaar in de psychiatrie gewerkt. Maar ik dacht, ja, dit wil ik erbij gaan doen. Toen ben ik heel klein begonnen. Is dat een mini-persje. Och, dit is leuk. Dus eigenlijk gewoon die pers in het klein. Helemaal zijn inkt op doen. Dus ik kan zo'n vormpje in maken. En dan is gewoon die rollen gewoon over de vorm, dus een keertje en dan kan ze einverrijnen. Ah, ja. Het is eigenlijk een beetje het stempelkussen, maar dan... Ja. Wie oud is zo'n apparaat nou? Deze valt reuze mee, dit is al een jaar of 50 oud zien. Maar deze, de hele tijd, oh sorry, de is uit 1895. Die komt van de Design Academie in Eindhoven. Toen ze er nog wel mee drukten. En daar heb ik recent kunnen overkopen. En gerestaureerd, dat was 30 jaar niet gebroekt. Dus daar heb ik flink gepoetst en van die inkrollen heb ik er naar opgezet. Ja, dat is nou een van mijn beste persen die ik heb. Is dat nog te krijgen, dit grij? Zo'n inktrol bijvoorbeeld? Ja, gek genoeg wel. Er zijn gewoon bedrijven die dat nog maken. Ja. Eigenlijk staat hier een stukje industriële revolutie binnen. Althans, Ja, ik stond dit weekend in Maastricht bij de supermarkt op een markt. Dus ik ben mijn stand nou last minute nog even aan elkaar aan knutselen. Oké, even zonder reclame te maken. Ja, is dat dan een klant van die supermarkt? Of, nee, supermarkt, zo noemen ze dat. Het is een evenement in Maastricht in de Lambert. Dat kent u misschien beter als ik. Dat is een oude kathedraal of oude kerk. Ja, heb ik laatst aan. Ook nog een evenementje gehad. Ja. Dat is wel een mooie plek. Ja. Best al geweest of nee, niet? Nee, ik ken alleen de foto's. Dus ja, ik moet nou nog even snel een wand maken. Oké, die ook transportabel is? Ja, dus vandaar dat hier nou ineens... daarachter stond een mooie pers natuurlijk. Nee, maar... Nou, daar heb ik... door tijd letterlijk de vroegste industrieel erfgoed van Seysse. Ja, je industriële revolutie eigenlijk. Ja, ik heb daar staan break up the printing press and you break up rebellion. Want deze persen zien natuurlijk in de oorlogstijd heel erg veel gebruikt voor allerlei propaganda en het vrije woord is hier mij nog hoe lang in stand gooien. Ja, maar zou je het niet ook zo maar kunnen zien dat diezelfde pers misschien ook wel gebruikt is voor propaganda van het nazi-regime of zo? Deze zijn op Hollandse hoogte. Dus oké. Nee, dan... ja, elk land heeft zijn eigen hoogte. Hè. Zo chauvinistisch waren ze wel. Dus er is letters. Ja. En die houten letters, kent ze misschien wel. Ja. Vroeger is op elk Duitsland een andere hoogte als de Nederlanders. Ja, dat was dan om hun eigen markt in stand te houden. Ik weet niet. Zoiets. Waarom ben je uit de... Oh, wacht. Is dat die nagehoekst hoor? Sorry?
die nachtwoeks, die nageslag. Ja, De ja, foto? ja, een van de twee. Ja, dus Daar is mij begonnen, ja. door is wat mee begonnen. Ja, het drukken eigenlijk. Het geboortekaartje. Ja, Van de kleine. Ja, ja. Is het misschien 2 jongens of wat is het? Nee, dat is die andere is mijn vrouw. Ja, er is er maar 1 kind op die foto. Dat is mijn zoontje Vaas. En dan hebben we nog een dochter Lola. En die moet hier nog komen te hangen. Dus Vaas is de oudste. Ja, Die is 4, zei ze Ja. net. En wie oud is Lola? 2. En die zit nou ergens. Die ligt nou in bed. Dat is veel van toeswerken. En waar is het? Ik moet heel langs. Ja. Oh, ik had al gezien dat dat een omgeving is waar zich kinderen ophaalden. Ja, dat is vrij duidelijk, hè? Ja. Ja, dit is ook weinig aan te verbloemen. Dus de duist veel van, ja, de heeft die werk aan huis. Ja. En wat duidt die wederhelft? Die werkt nog wel in de zorg. Heb je elkaar ook leren kennen in de zorg dan? Ja, een beetje wel en een beetje niet. We kwamen allebei in hetzelfde jongerencentrum. En wij dezelfde stageplek, weliswaar op een andere, op een andere locatie. Die loopt gauw weg. Och, toch heet de heer. Hallo. Ja, dat is goed. Ja, wil ze Lola even aannemen? Ja, ik zal Lola even aannemen. Tot dadelijk, jong. Liekt hij nou vooral op zijn man? Ja, Ja, hè? gelukkig wel. Ja. Nou, gelukkig wel. Liekt Lola hem hier op dicht aan? Ook niet. Ook niet. Nee. Oké. Nee. Nee, stel ik voor. Kind van 2 iemand van baard. Ja, dat is ook wat zien, hè? Ja. Ja. Vroeger op de kermis, hè? Ja. De dame met de baard. Ja. Nee, even flauwekul. Je hebt elkaar niet leren kennen in de zorg, maar was dat dan hier in het dorp? Ja, de metro in Panningen. Dat was vroeger het jongerencentrum. Ja, 10 jaar geleden. Ja, hoe kennen ze allemaal die jongerencentra, hè? Maar de metro zit nog weinig. Maar was wel bovengronds. Ja, was boven ons. Ja. En wat was dat voor een avond? Was er muziek toen? Ja, ik ben eigenlijk dit begonnen omdat ik erachter kwam dat ik toch niet zo goed muziek kon maken. Dat heb ik al heel lang volgehouden dat dat wel zo was. Maar ja, hoe lang is het geleden? Ik heb vanaf mijn 15e tot mijn 24e ongeveer in bandjes gespeeld. En ik speelde toen ik punkbandjes. Ja, dus die kwamen ook altijd al. En de metro was eigenlijk de plekken waar we regelmatig wel mochten spelen. Oké. En, ja. Zo is het gegaan. Zo is dat gegaan. De Ges, zij is nog 14 jaar in de psychiatrie gewerkt? 12. 12. Ja. En waarom woest ze dat niet meer? Nou, als het niet zozeer dat ik dan helemaal woei. Ik heb het op zich best wel leuk gehad. Maar als ze dan goed voor zichzelf kan werken en kan ze dit doen, ja, dat is dan toch wel een, waarom zou ze nee doen? En ik ben ook wel iemand tegen af en toe wat afwisseling heeft. Ik heb ook altijd, toen ik in de psychiatrie werkte, heb ik van de ene naar de andere plek gecrossed. Ik heb verschillende werkgevers gehad, verschillende werkgebieden. Van de kliniek tot de straat. Ja, en nou is het gewoon, dit is mijn uitdaging om deze dingen mee te gaan doen. Ik ben nou wel aan het drukken, maar ik doe het ook, ik ben met een t-shirtlijn bezig. En ik maak stempels, ik geef workshops. Dus ik doe eigenlijk van alles wat allemaal raakvlakken heeft met dit. Ik kan zich voorstellen als ik bijvoorbeeld met onderwijs komt en ik heb nog even die kleine persjes of die einden die ze net zoekt. Ja. Ja, het hoeft ze maar ergens neer te zetten met wat houten letters bij. Ja, en die kinderen zijn gebonden aan dicht. Hoeft ze, Ja, is dat... Ja? ja, dat vind ik zo echt te gek. Ja, die kan zich goed niet voorstellen dat het ooit zoveel werk is geweest. En ze vinden het natuurlijk ook leuk om ermee te spelen en andere dingen mee te doen. Ja, En zien dan hebben we het over basisschool. Ja, ook wel ooiere weer. Maar ik ben zelf nog voornamelijk in de basisschool bezig, ja. En dat zien dan kindjes die al gewend zijn aan het feit dat er dingen uit een printer komen. Ja. En dan komt ze tegen een keer, neem ze dan de ene mee. Ja, ik neem de kleintjes De kleintjes neem ze mee. Ja. En dan hebben die kinderen echt zoiets van... Ja. Maar wat het mooie ervan is, vind ik, als een printer is, dan typt ze wat en het wordt uitgerold en er zit totaal geen creativiteit in. Wat ik nou doe is bijvoorbeeld, ik zal hem heel even pakken, want het is wel fijn om te laten zien. Ja. Alphabeten. Rudy kent zich... Ja, de Gijs... Kunnen we wel een enorme achter de schermen reportage maken door. Ja. En normaal is het goed voor de schermen, maar het komt dus eigenlijk net ongelukkig. Maar ja, dit is 8 oud. Dat is juist ook wel in de doos. Ja, dat is een doos met rode letters.
hoe oldschool kan het zien? En wat mijn kinderen ruig is om te doen is, dan heb ik de workshop, dit zijn geen letters. Ja, dat is ze al mij, want ja, het zijn natuurlijk wel letters. Maar om ze met deze vorm andere dingen te laten maken. Dus die zijn echt te gekke dingen. Dan staan voor kinderen die een server ermee maken of een hoes. Of, dat krijgen wij niet verzonnen. Die pakken gewoon een aas en die maken er water mee. Dat is wel. Dan zien het golven en die doen ze langs elkaar. Op die manier. Ja, dat is te gek. Eigenlijk is dat... Bart Hezen, eigenlijk is dat natuurlijk wel briljant, hè? Ja, dank je. Want, ik heb het ook goed gehad, hoor, het idee. Maar... Nee, maar snap ze waar ik naartoe wil? Dicht thuis dan workshops op scholen. En die kinderen hebben natuurlijk een briljante eigen kijk op bepaalde dingen. Ja. En daar duist ik natuurlijk ook weer ideeën op. Ja, ik leer er zeker van. Ja, absoluut. Ja. Ik heb hier ook goed werk wat gebaseerd is op wat ik toch gezien heb. Ja, absoluut. Tof. Ik kan me voorstellen dat dit helemaal die eigen ding, is het wel eens eenzaam? Want nee, want ik werk heel veel samen. Met andere... Ja? Dus ik heb eigenlijk bijna elke dag wel iemand over de vloer. Ja. Dus dat valt reuze mee. En af en toe is het ook gewoon lekker om een dagje... En dus zit midden in het dorp? Ook, ja. En de kans af en toe als ze even die kopvreebels maken, dan pak ze Lola even op de nerm. Ja, dat is ook een voordeel. Ja. Leuk man. Ja, normaal gesproken loop ik met Vaas af van de school. Zo heb ik ook mijn beweging en mijn boetelucht gehad. Dus ja, ik mag niet klagen. Zien de namen nog ergens op gebaseerd, Vaas en Lola? Nee. Nee, gewoon omdat ik ze zo mooi vond. Ja. Een S gebroken als golfjes. Ja, leuk hè? De beste ideeën zien toch de simpelste ideeën, of niet? Absoluut. Ja. Bart, dankjewel dat we even mochten... En veel plezier. Komend weekend, zei ze. Komend weekend. Dat is echt een fantastische plek. Ja, ik heb het nog nooit. Ja, ik ga hem nog even te grond. Moet ik verzinnen wat ik erop kan maken. Oh ja, dat was dan mijn laatste vraag, maar die is dan bij deze beantwoord.